Ze was als een godin, avontuurlijk en mooi. Ze leefde van liefde, van lol en allooi. Ze had zoveel gehad, toch was ze niet kwijt. Zo onbereikbaar. Ze deed je soms pijn, met het grootste gemak. Alle liefdes die ze zonder belang met vriendschap verbrak. Ze maakte je kwaad en dan weer zo blij, zo onbereikbaar. Maar je voelde je goed, als ze met een lach dansend voor je zong. Leef als een zigeuner, lach als een clown. Geniet van de momenten, ook al ben je down. Vergeet nu het verleden, lach de toekomst tegemoet. Dat doet je goed. Even weg van de problemen, eventjes met mij alleen. Voel de warmte van mijn liefde, door de regenbuien heen. Ik laat jouw zonnetje weer stralen en ben je weer blij. Denk dan eventjes aan mij. Denk eventjes aan mij. Hou een plekje. Dit heb ik in de stoel neer. Ik kan er nog niet beginnen. Zet hem dom even neer, Ken. Wat moet ik doen? Opa, je moet het zaal even horen zetten, want ik kom met de knie tegen het stuur. Haha, je hebt die kruis met een oer een keer op de kop gespoord, wil ik. Opa, regent dan maar even, ja? Oh, Sofieke, ik heb ze weer. Sofieke. Wat? Oh, ik pak mezelf op. Weet die schroefje vastgedraaid? Weet die schroefje vastgedraaid? Die pap, ik krijg er bijna niet los. Ja. Ja. Hè? Jij het? Ja. Zie je het? Nou, Sofieke, kom maar even passen. Sofieke. Wat? Nee, even passen. Het Ja. steekt toch veel te hoedzaam. Nee. Kom maar mee. Nee. Nou, zet ik eens even. Ja, dat past nooit. Ja, Opa, dat steekt toch veel te hoed. Zussen, dat Ja, zag ik toch? Ik heb daar op de greu gezet, ja. Kom maar, ik zet daar wel een stuk kleren dan, ja? En dan- Zet maar een stuk kleren, ja. En dan kijk eens wat er de troeptestig Max. Wat zei Ik ze? kreeg zo'n bezoek, ja. Wat zei je? Dat we zo'n bezoek kregen. ja. Bij 24 verjaardag, weet ze nog? Is opa jurig? Jurig geweest, woensdag. Woensdag was opa jurig. En dat vieren we dus vanavond. Wie kent zich dan nog midden in de kamer de fiets gaan maken? Sophie, dat kruiden en dat groei, maar dat is goed geworden, hè? Of nee, Sophie, vind je ook niet dat Sophie een grote meid met weer is? Ja, Sophie wil een hele grote meid. Nou, scheet maar op. Nou, doe eens even rustig aan, joh. Ik moet nog alleen er zelf even verzetten. Ja, en waarom geeft zich dan niet met dat zelf van Sophie? Ja. Achter in het schepje. In het schepje, dan kan ik mijn kont niet draaien. Dat zijn voor me doorzen. Die zien van dijken, dan zetten ze toch aan de kant. Ja, handen. Oh, papa? Ja, allemaal van de onverkochte handen van die vader. Ja, opbloosbare bloempen. Ja. Oma, ja, wij komen er dan allemaal op opa's een feestje. Vanavond was allemaal, maar ome Ferdinand en tante Andrea, die komen eerder. Ferdinand en Andrea. Ja, Ferdinand en Andrea, die kunnen ieder moment heen zien. En ook kijk eens wat een vet zo is, zeg Max. Ik heb hier net gepoetst. En een vet zo vet. Ik zet alleen en zelf wat hoeren. Ja, zeg, Ja. en tegelijkertijd kiepen ze met een gereedschapskist, met zaagsel en gereedschap zo in de kamer. Ja.
En waarom komen Ferdinand en Andrea eigenlijk hier nog? Dat heeft ze zelf afgesproken. Ik, hè? Weet ik, hè? Ja. Ja, dit is Andrea beloofd dat ze naar zijn portret zou kijken. Oh, dat is prachtig. Dan had ze dat niet moeten afspreken. Nee, ik bedoel, dat portret, dat is prachtig. Ja, dan had het anders aardig veel moeten plamuren. Plamuren? Puzzelen, zoals ze bedoelen. Ja, voor 3000 stukjes. Ja. Ja, maar had dat niet verbruiken, wat ik dat niet voor hem kunnen doen? Nee, Sjaak. Andrea zegt dat Ferdinand dat niet kent. Nee, het enige wat de Ferdinand kent, is van brood stroop maken. Wat zit opa? Waar maken jullie van brood? Dan lustert ik nog maar niet door dat gewazel van die opa kind. Nou, dat is toch zo. Met de mond kende alles, hè. Maar met de handjes kende jij niks. Nou, denk echt er maar aan dat ze zich wenst te gedragen. Oh, ik ging weer de schuld, hè. Dit begint ze altijd. Nou, de broer ik de werd altijd al het beste en altijd al het beter ook nog, ja. Jij ziet wie een grote strevel is, Sjaak. En dan runt hij rot zo, ja. Sofieke, kom even een stuk fietsen, ja. Maar een stuk fietsen toch niet door de kamer? Jij zit niet met mijn fiets in door de kamer. Je zit niet goed kies. Ik wil een keer op de zaal goed staan. Alsjeblieft, zeg Sjaak. Ja, hup. Ga maar, ja, Dat fietsen. is wel dat kind. Ja, hup. Ik fiets de kamer goed. Ja, dat is goed. Hier, mefkes bij jij. Oh, de bussen buur van. Ja, daar weet ik nu van, ja. Ons Ellie komt trouwens ook nog even dat het geen werkt. Oh, en kunt papa ook? Wie kunt papa ook? Ja, hij zal wel met komen. Hebben die dik dat niks gezegd? Nee. Ik heb die wel even. Onze Bart komt hij ook. Nee, die belde vanmorgen. Ja? Vandaag kent hij niet, maar morgen komt hij op bezoek en dan neemt hij Daan mee. Ah, dat Oh, wat leuk, Daan. Ja. Die heb ik al lang niet gezien. Ja. En Laura? Komt dat ook? Nee, dat geloof ik niet, nee. Dat is een bijeenkomst van de moderne devotten. De waarom, hè? De moderne botten. De moderne devotten, de wets van dat catechiemclubje van hem. Ik weet jij niet wat onze Bart is, dat mens zuurt. Alsjeblieft, Sjaak. Ja. En niet wat dat kind is. Catechiemclubje, Ja. zei je? Ja. Hé, catechiemclubje. Ja. Dat zijn mensen die aan paard nog helpen doen. Ja, juist. Dat zijn vrouwen die ruilen hun man in tegen onze levenier. Ja. Nou, als ze het over de duivel heeft. Oh, we hadden het net over... De voordeur stond erop, ik denk, laat maar door. Op niet de voordeur op. Ja, de bel is kapot, dus ik Dus dacht... denkt ze dan dat ik de deur maar open stond? Ja. Kom ik gelegen? Hallo, tante Laura. Nou, wie waren Oh, fijn. Weet je wat baard is? Wat met nou gebeurd is? Hij neemt zijn telefoon niet op. Ik heb hem 3 keer ingesproken. Ik heb hem nodig. Ik denk dat... En als een Daan zie ik ook nergens. Of die samen wegzien. Nou, dat liep me sterk. Ja, dat liep me eerlijk gezegd ook niet. Want Daan trekt veel meer naar mij. Hallo, tante Laura. Ja, dat ken ik nog in, denk je al. Zo'n lieve moeder. Doe dus rustig aan, man. Wat is er gebeurd? Ze hebben me vastgehouden. Wie vastgehouden? Op een politiebureau. Waarom dat dan? Vals geld. Vals geld? Ik heb vanmorgen met vals geld betaald. B-Gelings. Ik had een vals briefje van 50 in de portemonnee. En wie komt ze door aan? Van Bart. Dat had hij me vanmorgen gegeven omdat ik niks meer had. En wie komt Bart dan met een vals briefje van 50? Dat zou ik nou juist wel eens willen weten, ja. Vastgehouden en gefouilleerd hebben ze mij. Omdat ze misschien dachten dat ik nog meer briefjes bij me had. Gefouilleerd met van die friemelhanden van mijn ganse lief. Ja! Maar, omdat het aannemelijk was dat ik niet meer bij me had, hebben ze me laten gaan. Dus ik zal nou wel eens willen weten wat Bart doet, denk. Juist nog hem nodig heb. Dus ben ik de laatste niet sowieso al te duk weg. Geen man eens wat beter op die jongen nog letten. Sophie, maak tegen eens even de voordeur toe. En dan ga je ze naar de keuken en dan zet ze even een keteltje water op voor thee. Dat hebben wij ook gedaan. Wist dat stiekem is ingepikt. Ingepikt? Ja, ingepikt. En daarna ingepakt met een lintje en een strik. Ik meus wel. Hij was verdwaald. En ik heb hem op het rechte paard gebracht. Het paard van den Heer. Dan ga ze op een paard van hier. Maar eens kijken of er door misschien rondloopt. Dat is hem gerooien. Alsjeblieft, Laura.
Nou, kom eens uit dat zwarte gaat van dich. Dan zal ze pas echt het boren leeg zien. Ha, dat boren leeg vannacht, dat is één poel van verderf. Kijk eens om de heer, Fanny. De mensen zien totaal van God los. Die kijken nergens meer naar. Dat kruipt maar bijeen. En dan wordt er nog niet eens gekeken of dat ze man of dat ze vrouw is. De meus tegenwoordig blij zien als het lief dat ze is, dat er al van de is. Dat het al binnen past en dat er niet in gesneden hoeft te weer om het passend te maken. En maar hebben. Ze hebben nooit genoeg. Ze maken vals gelden maar te kunnen kopen en naar hoes. Tot aan de nok vol te douwen met de grootste rotzooi. Maar nergens ook maar een kruutske of een beeldje van Maria. Nee, ik moet Bart behoeden voordat hij wordt opgeslokt door het goddeloze monster wat de moderne consumptiesamenleving heeft. Ik moet hem bijbrengen dat wat de heet tekort komt. Zo is er al genoeg. Ja. Weet je wat ik denk? Ik denk dat Bart gewoon gezellig in de kroeg zit met vrienden te praten over voetbal en mooie vrouwen. Zullen ze het dan ook over Laura hebben? Ik zag mooie vrouwen. Gij kunt mij niet raken. Gij kunt mij niet raken, geen niet. Daar ben ik ongevoelig voor. Ik zal voor ook bijen. Haaien! Oh, hey, niet van de kassen! Kind, bist u oké? Hallo, tante Laura. Ben je maar niet voor mij? De vorige keer kreeg ik een aanval van migraine en vielen mij ook nog de tand doen. Verstek! Dat gaat met mij op en dan zie ze het. Ja? Dat zal Bart zien. Ja. Oh, rustig aan. Dat dacht ik ook niet zo aan. Zit je kom maar weer. Allemaal door de jurk. Ja! Zagen er zin in. Hallo, Ik stond hier al een keer tegen aan die deur te bellen, nou huurt je dat niet? wat heet die? Dan zal de bel wel kapot zien. Die heeft in het kotje gezeten. Iets met vals geld en ze is ook nog een Bart kwijt. Dan zal de bel wel kapot zien. Dan moest hem repareren. Ach, die bellen ze hem de haverklap kapot. Ik heb tegen al zo'n dag gezegd dat die gerepareerd moet worden. Daar gaan draaien. Het kind ziet dat het gewoon een kwestie... Nou, luister. Het kind ziet dat het gewoon een kwestie is van een los drukje. Dat had ik laatst ook. Dan moest ze het kniepje eraf draaien. Dan kind ze het zien. Ach, ik ga zelf een los dreutje. Laten we eerst even de Jurgen Job feliciteren. Ja. Sjaki. Hallo. Proficiat, jong. Ferdinand het cadeau. Hé. Had niet gehoeven. Nee, had niet gehoeven. Had niet gehoeven, nee. Sophie, wat leuk dat ik ook heen is. Moest ik een babbeleken, hè? Oh, lekker. Ja, lekker, hè? Wat is dit een prachtig kleid. Ja, prachtig, hè? Ja. Dat heb ik zelf gemaakt op mijn prachtige nieuwe naaimachine. Oh. Je kan ook zien dat de contacten geoxideerd zijn. Dan moesten ze met een stukje schoolpapier weer blank maken. Tegenwoordig oxideren ze niet meer, maar die andere wel vandaag, die zal wel koperen contacten hebben. Die willen nog wel eens schreeuwen noodslop. Het lijkt me telef op de deur. Bel kapot, even door brievenbus kwaak. Dit is gek. Oma, Ja. ik ben weer weg, hè? Mijn vriendin Alicia, die heeft me net dat hij niet schoon is. Ik kon even snel kijken. Dank je voor komen. Kunnen ze nog terug, beetje? Ik weet het niet, opa. Ik heb het gewoon weg. Dan heb ik telef op de deur door, ja? Dank je. Bedankt voor de babbelen. Ja. Oh nee, dank je. Hoi, Hoi, meisje. Hoi, kind. Hoi. Waar heb ik dat prachtig naaimachine gekocht? Het is een gebroek, ziet eruit wie niet, hè? Nee. Ik kost het van Ebers euvel nemen. Wat heeft ze ervoor betaald, als ik volgen moet? 50 euro. Niet meer. Oh, dat is nu veel maar, Ferdinand. Ik wil dat ook, zo'n nieuwe naaimachine. ja. Dat naaimachine voor mij is eindig goed en elend. Iedere keer breekt mij ten rot. Andrea, ik heb die nou al zo'n dag gezegd dat ze dit drood niet van zijn spul kon moest brengen.
Als ze in drood of als ze met spulkendreis, dan is de grote kans op de knap. Dan komt er te veel spanning op. Je kan ook zien dat de transformator kapot is. Ik heb een bel op batterieën. Dan zullen de batterieën wel eens zien. Ik draai dat spulken niet te vast. Ja, koffie? Ja, lekker. Eerst wat. Sjaak ook koffie? Ja, lekker. Er zitten net niet batterieën in. Fly? Ja, lekker. Wat was er voor? Nou, ik dacht, het is feest, Ja. dode schek. Waar zijn de aanbieding bij de Lidl? Steekberen met schoen. Lekker, klein stukje. Oké, ja. Hij is er geleest, hè? Hij is toch niet van die goedkope knommels van de Action gekocht, hè? Die zien niks meer. Meester was niet in de aanbieding. Alleen steekberen. Dan doe maar een stukje. Die zien hem met een scheet mee. Ik ben zelf om de scheet leeg. Wat is het? Ik ben zelf om de scheet leeg. Ach, waar staat nou voor, Sjaak? Want ik ken de ganse dag door gewoon. Wie meent ze? Ja, nee, zoek maar. Hallo, Sjaak. Die Belgeit. Suze wel dat die Belgeit. Haha, waarom mag ik niet op? Zo heeft het toch geen zin dat ze een brief Nee. op de deur. Ah, Jackie, ik kom al. En ik wist alleen, ik teken niet. Ja, Tijke kunt zo. Ik ben naar Westers-Alleen met de fiets gekomen. Want Tijke probeert de wagen te maken. Die wil weer aan het sneed starten. Accu. Accu. Dat heb ik hem laatst ook al gezegd. Een accu zou wel op zijn laatste duur lopen. Ik verneem in een accu, zeker met jou. Op een laatste is het helemaal mee. En ik wil niet veel verrassingen komen te stoppen. En een actie van de Action zeker, hè? Die van mij kon 6, 7 jaar mee. Action. Centurion. Wat dacht ze? De krachtpatser onder de accu's. Beter gezien dan ik. Bij Heine hebben ze mij naar koeien gebroed. Nu ben ik u, hoor. Dan fiets je aan. Dank je, baby. En dan viel we goeie jongen, hè. Dank je. Kijk, ik heb er gewoon met mij gebracht. Wat leuk. Had niet gehoeven. Niet groter. Zeg, 50 euro voor zo'n prachtig nijmensje. Waar hebben ze dat gevonden? Nolensplein.nl. Ja, Nolensplein.nl. Ja. Wist je dat voor mij ook eens kijken? Natuurlijk. Wat een prachtig nieuw nijmachine, man. Ja, en die is gewoon niet prachtig. Zo en zou ik ook wel willen hebben. Wil zeg een babbelleermeertje. Oh nee, dank je. Ik moet een beetje opletten. Ik zal eerst dat machientje van ding. Ik zal eerst dat machientje van dicht nog eens een keer goed smeren. Dan kijken we wel weer. Smeren, dat het ding drie van een olie. Dat baat geen smeren meer aan. Volgens ome Ferdinand liet het aan een te strak spulke. Ja. Hetzelfde te straks spulken. Sorry. Oh, dat maakt helemaal niks uit, Ellie. Deze in dreutje is al lang geleden geknapt. Lap zegt naar de keuken voor de fly. En hij pakt zichzelf ook een station. Stukje. Mijn koffie. Melk moet je er zelf in doen. Ik hoef geen melk. Melk is gar niet goed van. Weet je dat de mens het inzichtste zoogdier is dat melk drinkt van een ander zoogdier? Ooit in een tijger bij een olifant zijn zuigen. Nee, bij de gaaspiep en een tapzuigen, dat is gezond. Dat is niet gezond. Doe me nou een tap. Ja. Wacht. Dat spiek ik maar even op. Ja, nu kent ze de val zelf. Weer een luksje. Een beetje. Ja, leuk.
Ja, zeker. Niks aan die school van Alicia. Maakt niks uit. Ja, kijk, ik heb een foto. Die is niet saai. Kind, saai, dat is geen ven. Het heet vervelend. Die jeugd van tegenwoordig, de hele dag met een telefoon bezig. Dat is pas saai. Opa, Ja, meisje. hij duidt het niet meer. Waar is op wifi-code? Leef oma Fanny met hoofdletters. Wil ik dan van leef oma Fanny met hoofdletters een blikje cola? Een blikje cola? Een blikje. Cola Cola is niks voor kleinkinderen. Oh, nee? Oh, er zit zeker te veel suiker in. En dan krijg je er rotte tand van. Oh, en cafeïne is al dan niet goed voor kleine meisjes. Nou, ome Ferdinand, ik ben al 16 nu. Ja. Nou, ga ik dat meisje een blikje cola horen, ja? Opa, Ja? weet je zeker dat de wifi-code leef oma Fanny is? Ja. Ik weet heel zeker dat dat de code is, hè, Ja, man? oh, wat een goede code. Dat gooit nemers. En wat meent sticht door mee? Nou, in een goed wachtwoord zitten grote letters, kleine letters en zeker een paar signes. Nog beter is het als er ook een paar leestekens in zitten. En wat is 10 wachtwoord dan? Ja. Hoofdletter L, lek, dubbele punt, veer, hoofdletter M, mig, dubbele punt, 3, hoofdletter D, de, dubbele punt, 4, hoofdletter T, test, dubbele punt, ei. Ja, lek mich de test. Correct. Correct. Uitroepteken. Oh, hij duidt het niet. Ja, man, dit toestel, dit is al de knommel. Op school hè, loop ik voor gek met zo'n prehistorische vrouw. Ik wil het niet. Joh, de Estien. Oh, dit is waterdicht, oma. Dan kan ik mijn douchen. Ja, dan kun ze nooit meer onder een douche uit. Nee. Ja, maar Sophie. En zo heb de jeugd de gaasbel van Slochteren gelegd. Iedereen in Tilburg tegenwoordig zo'n ding. Ze willen allemaal het nieuwste van het nieuwste hebben. Kost handvol geld. Ik hoef zo'n ding niet. Kost handvol geld. En wat hebben ze eraan? De mensen praten niet meer meteen. Er wordt niet meer met elkaar gepraat in gesprek. Hey, brood anders maar einde. Ja. Ah. Als het aan Ferdinand loopt, dan moet ik koken op een spiritusstel. En dit is zo zuinig, dit durft zijn eigen penidens door te slikken. Kijk eens op mijn rug. Wat is er nou? Ja, zeg maar. Groeit toch geld? Mag ik niks tegen van Vaar van de deur? Die komen zeker een kerstconcert brengen. Sophie, maak tegen eens vlot op voor die vader. Waarom ik? Nou, dit is nog jong wijn. Ja, die oude nog, die moet u meer bewegen. Maar Sophie. En nou heel vlot, maak de deur op. Dat kind zoals ze mij en dan toch ook achter het behang te leggen. Ja! Ik huurde hem dadelijk al wel zeggen. Ik kom nog het leeg brengen. Het enige wat hij brengt is armoed. Nou, het laat gewoon nog niet zo gaan schoot met zijn online hippe bretelwinkel. Je zit het er nog tot komen. Ja. Waar iedere bretel www.weerkenikhelpen.nl. Niet alleen bretelspan, ook sliep ze en onderjukjes. Ja, dat vorige zaakje van hem, wie hoort dat ook alweer? Doe het zelfpakket voor het begraven van uw overleden huisdier. Zijn golden idee, door waren pieken mee te verdienen. Dit geloof ik voor 3 kistjes plank verkocht. Die kind zit, zo stond ze. Weet ze waar handel in zit? Wachtkrakken die niet omvallen. Zo, flesje bier. Ja, lekker. Ja. Doe mij maar een glaasje wien. Wien? Wat nou? Is er van die geloofgevallen? Waar moet zich de hand nog wassen? Yes, yes, suspenders en tees. Ties bedoel ik. Yes, you can find that on the internet. Mooie keer. www.myhappyplaces.com. Yes, bye bye. Roeie wien is goed voor de rikketik en het zit vol met antioxidanten. Scheelt zo'n vivie of het niet leven. Nog aan de accu uit, Eetje. Met wie was ze nou weer aan bellen tegen?
Met een Amerikaanse klant. Amerikaans. En hij verder dan ook niet aan de akkie. De auto is gewoon oud en versleten. De gaskabel was. Dan zitten misschien te strakke met spulken. Weet je dat? Dan heb ze pek, want ik heb alleen witten. Ja. Dit is goed genoeg voor dit. Ja, en G, wat drinkt G? Ja, mam, ik zal wel moeten gaan werken dadelijk, hè? Ja, ik heb zo meteen een cosmetica party. Cosmetica party. Ja, sinds vorige week is het schoonheidsconsulenten en het geeft demonstraties aan hoe. Ja, heel spannend. Ja. En vanavond heb ik er zelfs een op Niestalberg. Op Niestalberg? Ja. Dus ik vond het ook goed. Ja. Hij is schaat. Hij je denkt, tussen dat remtoes in de was. Hij Vorige week heeft het 30 euro omgezet. 30 euro. 30 euro, dat is niks. Ik heb hem al gezegd, er wordt net wie mee op de Amerikaanse marathon zitten. Daar zitten de pieken. Trouwens, papi altijd is gewoon proficiat, hè? En doe me maar veel opvangen. Doet mij maar een glaasje witte wien, want ik wil net zo oud worden wie Ferdinand. Dat is een alleen met roeien. Witte, er zit niks in. Dan kreeg ik een leegglaas. Ja. Oma, mag ik dan nog een blikje cola? Ja, Is het nou al leeg? nog eentje. Ik heb nog 1 blikje, kind. Laura, wie zit er eigenlijk met de puzzel? Andrea. Andrea, zei ik net. Andrea, wie zit er met de puzzel tegen op het plekje? De puzzel. Pak de puzzel eens even uit de waarde. Ja. Oh, ik ben toch zo blij dat ze tegen Wils doen. We hebben er in zo'n speciale puzzelmat gedraaid. Ja, ik had geen goede plan. Anders had ik het zelf gedaan. Echt zo fijn, want hij heeft het geprobeerd. Dat wordt natuurlijk niks. Het leek wel een boeket van pioenrozen en dan gans verlep. Wie komt zich eigenlijk aan de puzzel met 10 gezicht erop? Ja. En een prijs gewonnen. Een prijs gewonnen. Nee, geen prijs. Nee, listen. Wie Ferdinand zich bij de Gal en Gal 100 flessen goede wien kon bestellen, bleek dat 1000 euro te kosten. Kregen we wel een prachtige puzzel van 3000 stukken. Het een minportret ingestuurd. Ja, voor de verjaardag toch? Ja, die kreeg ik. En dan moest ik wel zelf een ei maken, want dat kostte natuurlijk niet. Dus nu hebben we 100 flessen goede wien, een prachtige puzzel. We zien blut en we eten van de voedselbank. Zit je bij de voedselbank? Ja, door de goede win zitten we in de goede cijfers van die. Ik ken mensen die er werken en daarom mogen we er even gebruik van maken. Voor 1000 euro goede wien, dan wil de Ferdinand van zeker 150 jaar. Maar dat is niet zo zit Ferdinand, maar als ze er 25 jaar bewaard zijn, Ja. is het 10.000 euro weer. Zo, 10.000 euro? Ja. Die telefoon, jij! Ben ik, hè? Webtekenswebshop accessoires voor de betere man. Maar wil ze ermee zeggen dat een oude tien van een goede wien moet drinken? Ja. Dan gaat hij toch 5 jaar eerder doen. Ja, dat is jammer dan. En dan heeft het nog geen profiet van de wien. Dus 5 jaar eerder even is opa. Wat zit ik toch nu zo? Nee, ik kan het niet tegen u. Tegen de dochter, ja. U wilt dus niet vertellen. Die zijn te kort. Ja, maar u heeft ook wel een dikke nek. Ja, nou, dat is goed. Ja, ik kan er ook niet doen. Ja, daar. Tju nog, die bleude Hollanders zou ook echt worden. Amerikaanse meer. Door moesten zitten. Door zitten de piek, ik zweer het niet. Ja. Echt helemaal niks. Nee. Nee, nou werkelijk de mannen niks. van In de puzzel. Niks kan ze aan de overlaten. Nou kijk nog eens heen wat zich makkelijk begint te struien. En die best die truc. Ja, de ganse cosmetica party ging niet door. Mevrouw voelde zich niet zo lekker en haar hondje had migraine. Niks. Maar dan ook ga niks kan ze de loten doen. Nou kon ik me eens helpen. De meeste stukjes zitten nog een eind. Oh ja, zo ze denken. Dat is het. Ik heb een idee. Magnetische puzzelstukjes. Ja. Dat was het merendeel. Deuzeker. Dan hebben we straks nog één bal en één geplekte puzzelstukjes. Ja. Zeg, 6 op, lotto. Oh, Lotto, ja. Oh, dit is een hand. Ja, ik heb al. Ja, ik heb heel de ganse dag nog gepoetsen. En wij kunnen het nu weer opruimen. Eerste kijkers.
2 rietjes. 20 euro. Toch 2 kratjes meer of 4 flessen bier. Ik heb al 2 maal niks meer gehad. Ik heb regelmatig wat, joh. Let ze aan nog. Veer en een Soesatzal. 182 euro. Wie moet ik het vesting altijd net? 6, altijd 6. En altijd dezelfde cijfers. Oh, ik altijd 3 en altijd andere cijfers. Het teken brengt een formulier altijd naar Kaldenkerk het teken. Wat? En dat is ik het plantenformulier in Kaldenkerk ingeleverd heb. Ja, wat dacht je nou? Mal da, ja klar. Guten Abend, liebe Damen und Herren. Willkommen bei der Deutsche Lotto. Ja, ich bin Otto von der Deutsche Lotto. Ja, das bin ich. Und jetzt geht los. Ja, wir haben da die sehr vielen Ballen und die Ballen gehen rein. Ja, ihr Glück ist viel Spaß bei der Deutsche Lotto. Ich bin Otto. Ja, Otto. Der erste Ball mal, das geht sehr schnell heute Abend. Und der erste Ball, das ist Nummer 27. Nummer 27, ja. 27. Ah, schöne Dame. Dann haben wir da den zweiten Ball, ja. Schön. Und der zweite Ball, das ist Nummer 34. Nummer 34, ja. 34. Oh ja. Und dann haben wir den Titel. Das geht gut, geht gut. Und dann haben wir da den dritten Ball. Und das ist Nummer 26. Nummer 26, ja. 26. Oh la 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 la. Und dann haben wir da den vierten Ball. Und den vierten Ball, das ist Nummer 3. Nummer 3, ja. Und Nummer 3. Lala, wie schön. Und der fünfte Ball. Und der fünfte Ball, das ist Nummer 33. Ja. Nummer 33. Oh, la, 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 la. Oh, schön. Und dann haben wir da den sechsten Ball. Das ist mein Lieblingsball. Ja, den Lieblingsball von Otto. Und das ist Nummer 10. Nummer 10, 10, 10, 10, 10. Ja. Und dann haben wir dann den letzten Ball. Ja, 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 den letzten Ball. Und das ist die Zusatzzahl. Und die Zusatzzahl, das ist Nummer. Dat is een wasscheidpuzzel. Nummer 40. Nummer 40, ja. Heute Abend war das die Lotto. Heute Abend bis später. Komm mal klar, ja. Und wie immer ohne Gewehr.
proficiat, joh. Ik weet wel, als ik zo'n prijs zal winnen, dan zul ik hem delen met de ganse familie. Dat is toch wel erg piemel. Oh, Sjaak, ik ben toch zo gelukkig. Zo'n prachtige lamp heb ik nog altijd al willen hebben. Ja, trek maar op, den handel. Ja, nog een beetje naar boven, ja. Ja, nog een stukje en stop. Maar hadden we niet een beetje kleiner moeten kopen? Oh, Sjaak, best gek. Wend dicht om maar aan dat wij nog genoeg steun hebben om te kunnen kopen wat wij willen. Willen wel, hè, maar hoeven niet. Oh, en ik ben toch ook zo blij dat ik bij de Mediamarkt zo'n prachtige grootbeeldtelevisie heb gevonden. Een echte Samsung. Gevonden? Die heb je op de poef gekocht, joh. En ik wil ze alleen nog maar het duurste van het duurste. Kwaliteit, Sjaak, kwaliteit. Wij hoeven nou niet meer in dat dubbeltje in te draaien. Dat is het nou juist, hè. Ik kan er nog altijd niet aan winnen. Ja, en ik heb er genoeg van om het al zijn leven met tweede handjes te moeten doen. Maar moest ze dan gelijk zo'n Mercedes XL kopen? Levertijd een half jaar, dat duurt me te lang. Dus heb ik me naar Vessers een nieuw autootje gekocht. Vroeger kocht ik auto's, weet ze nog? Ja, vroeger, al de gebroekte. En nu heb ik de kans om het zelf te doen, dan mag ik de nieuwe.
Sjaak, Ja. vroeg me eens wie laat het is. Fanny, wie laden ze? Al rijd ik het geld op de bek. Ik hoef kennelijk tot mis te vangen. Want wilde het geluk. Mooi hè? En het past ook zo mooi bij mijn nieuwe klei en bij mijn nieuwe halsketting en bij mijn nieuwe servies en bij de kandelaar en bij de gordijnen en bij de klok en bij de nieuwe televisie en ook nog bij de fotolies. Maar moet dat dan gelijk 9.500 euro kosten? Zit ik toch niet zo te neuren? Die van Boerman zag zelf ook dat wij pas even te betalen als we de pieken binnen hebben. Ik dacht dat we dat we afgesproken hadden om dat tegen niemand te zeggen dat ik de lotto had gewonnen. Dan kreeg ik het horloge toch niet mee. En die van Boermans zullen tegen niemand zeggen. Heeft ze beloofd. Ja, dat ken ik. Wat is dat? Dit is de bel. De bel? De nieuwe bel. Maak dan open, zijn ze zoete zwijmelen. Oh, de bel? Kijk dan op. Dag Bart. Man? Ja, jong, ja. Wat is dat? Kan ze aan de deur met me praten? Ja, ik kan niet alleen met dich praten. Ik kan dich ook zien. Nou, kom maar binnen. Dan moest tegen de deur douwen, joh. Tegen de deur douwen. Ja. Ik heb wel best vandaan. Nou ja, jong, de kind tegenwoordig niet voorzichtig genoeg zien. Oh, ha, opa! Goeiedag, meneer. Dit was David zien, hè? Ja, ik heb er veel over dit uur. Nee, maar goeie dingen hoor. Als ik helemaal klaar ben, best ik het niet wonder op die wereld. Ja? Nou, dan moesten we niet overdrijven, opa. Straks loopt nog neven de school. Ik ben een leuke jongen. Ken je het? Oh! Ja. Nee, toch? Ja, jawel, hoor. Dat is niet waar! Dat is niet waar! Is dat een echte Philip Stark? Ja, dat is een echte film. Oh my god! Ik heb dat heel even gelezen. Ja, dat is een echte huur. Ja, die zien heel. Oh my god! Dan liet je hem wel een leven jong, hè? Ja, hij mag er wel zien, ja. Daan, kom eens bij oma. Kom eens vlot mee. Ik vind het alleen jammer. Wat meidje? Van de meisjes. De meidjes? Ja, de meisjes die nu een uitschap tegen hebben. Want die maken nu graag een kans meer. Ik denk, Zo is het wel genoeg. Maak er maar een feestje van. Je denkt toch niet dat Laura... wie? Ik? Liesje met een zoon Op jongensveld. Alsjeblieft, Pat, dat is wel heel erg makkelijk over. En dat het gar niet moeilijk is. Mam, alsjeblieft. Laura denkt er net zo over. Nou, Daan, uit de kast is gekomen, blijf ik dat stichter beter in kindskroeg. Ja. Wat is hier aan de hand? Ja. Er is hier wat aan de hand, maar ik weet niet wat. Rooi ens. Nigodine. Nieuw servies? Een nieuwe televisie, dat is goed. Een nieuwe klok. Nog meer. Nieuwe behang. We zijn lekker niet behang. Niet behang. Dat leed er maar aan. Wist je dat bekijkt? Nieuwe tieten, hè? Een nieuwe ketting. Ik zei een nieuwe ketting. Oh, dat is wel natuurlijk. Een nieuwe ketting. Angelina Jolie. Ja, precies hoe bekend. Wat ga niet dat ding? Is dat Laura eigenlijk gaans wat anders met een veuren? Ja, en ik ook. Ja, je gaat niet veel niks naar het gymnasium. Je zou ergens directeur moeten weer, of wie noemt ze tegenwoordig CEO? Een CEO, een Chief Executive Officer. Ja, alsof ik dat niet weet. Ja. Of ergens in de politiek, ja, bij de gemeenteraad of bij de provincie. En denk ze dat toch geen homo's bij zitten? Ja. En ook nog een Nederland. Dat is zelf niet aan. Oh, dat is mooi. Dat had ik toch al lang gezien. Dat is een echte Philip Stark. Nee, ja, echt. En nou, vroeg je ook natuurlijk af. Waarom doet hij dat allemaal van?
6 goeie en het soeselzaal. Dat is die woord! Dat is die woord! Ik ben bang voor mij, joh. Is dat ook geen gisteren verbellen? Joh, zeker 10 miljoen. Oh, wacht even. Als ze meer in die lotto hebben gewonnen, is het misschien maar 3 miljoen, hè? Wacht even. Ik ben Riek. Ik kom meteen even Laura bellen. Laura! Sorry dat ik dich stoor. Inderdaad. Ik heb heel belangrijk nieuws. Vertel. De guis nooit wat mijn vader gewonnen heeft. Een boodschappenpakketje van B. Benders. Nee, geen boodschappenpakketje van B. Benders. Nee, dit... Een bioscoopkeertje van Cabot. Nee, ook geen bioscoopkeertje van B. Cabot. Wat dan, Bart? De lotto. De lotto. Ja, de Duitse lotto. De Duitse lotto. Ja, hij heeft 6 gooien. En het Suzetsaan. Nou, en? Wat nou, en? Dat kan dus zomaar 10 miljoen euro zijn. Nee, 3 miljoen. 10 Hé, de dapgang, hè? Is die weg? 10 miljoen. Ja, 10. Wacht. Ja. Dat is veel. Wachtje. Ja, wel ja. Ah, de ballen. Ja, Sieske. Ik kom meteen die kant op. Ik kom meteen deze kant op. Nee, deze... Fanny, alsjeblieft. Wat nuanceurig, dat is wel ook. Ja, dankjewel, joh. Nog geen proficiat, Ja, hè? dank je. Oh ja, opa, proficiat. Dit is Sophie. Dag Sophie, beetje. Oma? Ja, kind. Kunt u me huren? Ja, dat kind ik niet alleen huren, ik kan ik ook zien. Oh, doe het zingen! Ja. Oh, maar mag je kijken? Oh, een beetje naar rechts, kind. Naar rechts. Oh, de andere kant. Andere kant. Oh, is dit zo de nieuwe galaxie? Hier, Galaxy, echt hier. Prachtig, kind. Kom maar vlot naar binnen. Dat was tegen de deur douwen. Tegen de deur. Oh, leuk, Sophie. Ja. Die hebben we lang niet meer gezien. Oh, oma, ik ben echt subliem met mijn toestel. Is dat? Ja. Oh, oma, wacht, kom, maak een gelijk een foto. Oma, kom er mee. Oh, leuk. Ja, kom, maak met jou. Ja, lach gedaan, ja. Oh, leuk, die zat ik op Insta. Oh, kijk hoe goed. Goedendag. Ik ben David. Dat is Sophie. En dat is mijn nieuwe vriend. Ja. En is dat dan niet een handy van dich? Yo, opa, de nieuwe Galaxy S10. Maar dat Hier, is- jongens, maak me eens samen goed. Wacht. Ja. Lach jij, joh. Ja. Oh, leuk. Yo, ik ben er super blij mee, opa. Van pap leeft het eigenlijk niet, hè. Maar wie mam zag dat we nu toch genoeg cent hebben. En net weer de lotto hebben gewonnen. Heb ik mijn geliefde S10 gepakt, opa. Oh, dat is mooi. Kijk, David, kijk. Een mooi meisje, mooie telefoon. Oh, dank je. Oh, oma, nog wat vragen? Ja, Tuurlijk, joh. David en ik, we hebben een liedje in de danskring gezien. zo. Ja, we willen het heel op zolder oefenen. Ja, volgende week treden we op een grenswerk. En dan moeten we wat het veel doen. Zo je kunt me aan. 3, 2, 1. Ja, maar wat papa en mama goed doen is niet repeteren. Nee, niks van de flauwekul. Zoek ik maar een beetje mee te dansen. Natuurlijk mag je bij ons oefenen. Ga maar naar dezelfde, schuif de doos maar aan de kant, gaan lekker repeteren. Jazeker. Daan en Denske, Ja. mag ik ook meedoen? En dat komt hem. Maar zo één ding beloven. Ja. Dat ze niet gaan zien dat Davidse speed. Kom eens erin, klopt dat zit? Ja, ik ga. Kom eens Sophie. 3, 2, 1. Lekker naar boven. Dat kennen we ook zo.
flauwekul. Dat vindt Laura toch nooit schuld? En als mijn vrienden van Jokers me goed lachen, dan is dat ook schuld. Bij Jokers, dan zitten meer homo's dan dat zich denkt. En ik kan het weten. Sinds wanneer denkt zich zo bekrompen? Dat kunt door Laura. Ja, we hebben toen de grootste aan mijn land. Dat kunnen we met geen vulste ouderwets zien, man. Het is 2019. We hebben niks met een nieuwwets gedoend. Je ziet dat je dat wel Dick vindt dat leuk. Ja, wacht maar aan. Hallo, Ferdinand en Andrea. Ronnie! Ja, hé, ben ik heen. Oh. Er moest in dat geitje, dat rundje kijken onder het kabuiterke. En de deur, ja. Ik zie dich niet, Fabi! Ik denk wel. Trouw maar tegen de deur, kom naar binnen. En wel. Wat sterven we? Zetten ze de DJI Phantom met vals titanium behoezing klemmig meegebracht. Zet! Als we de bloed! Wanneer de kou! Waar de bloed! Alles onder controle. Nou, dat ken ik nog niet! Kijk op! Wanneer de bloed! Rennen! Ja, dan loopt nog even nog niks. Hé, nu is het niet dat ding! Correct. Ja! Wanneer de bloed! Ja. Nog even nog over. Ja! En dan wil ik hem meelanden. Dan wil ik hem meelanden. Ik wil hem meelanden. Oh! Snotverdomme Ferdinand. Hoes mine nieuwe golden kandelaar en 3000 stukken. Ik denk dat er een foutje in de printplaat zit. Ik denk dat er een foutje in die printplaats zit. En wie komt ze aan dat ding? Ja, wie dat niet een naaimachine van Andrea kocht, hè? Dan zorg ik dat ze in de aanbieding waren. Ik heb er maar gelijk genoeg de betere prijsklasse gekocht. Dan heb ze ook wat. En wat kost zo'n bromvlieg? Valt hartstikke mee. 6.000 euro. Kreeg ik korting. Dan wordt dat naaimachine kocht. 6.000 euro voor zo'n ding. Dat is toch wel erg veel geld, of niet? Ik heb gezegd dat ze kunnen ze betalen als dat prijzengeld binnen is. Kent ze gelijk de nieuwe Volvo V60 voor ons aantrekken. Een Volvo? Oh, doe maar. Ook nog dikke deuren wagens kopen. Zeker ook op de poep van mijn rekening. Ja, Dick heeft gezegd dat we mochten delen. Ja. Oh, wacht eens even. De wuur dan links en rechts van de deur krijg gekocht. En ik heb nog geen niet over de verdeling nog gedacht. Wat heb je toch een huis? Ja, dat heb ik hem ook al gezegd. Och, het wel door met die niet-nijmachine. Ja? Wat voor een prachtig naaimachine heeft ze zich daar gekocht? Een FAF Quilt Expression 4.2 Super Sewer Electronic. Oh. Ja, elektronisch naaimachine. Ja? 255 steken. 255. En een elektronische draadspat. Dat je een draadje nimmer knappen. Ik weet niet of ik op zo'n ingewikkeld naaimachine wel kan naaien. En waarom koop je dan zo'n ingewikkeld naaimachine? Waarom niet gewoon een simpel naaimachine waar een simpel vrouwtje met dingen een simpel kletje op kan maken? Er is wel één antwoord op mogelijk, omdat simpel bij Ferdinand niet in het woordenboek voorkomt, hè? Pap, Ja, joh. de oude zeilboot van mij. Ja? Die kreeg ik nummer opgekalfaterd. Ja, daar zal ik er maar even mee wachten als ik tegen waar. Ja, eigenlijk is dat Johan van hier toe. Ja, hier is ook alles aan vernieling toe. Eén voor één. Anders ga ik het tel kwijt. Ja. Die vader moet er gewoon nog in willen dat de schat Rieges, jong. Ga ik maar zo'n prachtige zeilboot kopen van 33 meter, 4 zeilen erop en 2 metertjes en... Zet dich
lamers meegenomen. Ik zoek het al. Dat zit toch goed doen, maar zit dat toch niet wat veel? Och, de werd nu weer allemaal nog kumpen, hè? Oh nee, ja. Zat goed. Kijk weer op nou aan de deur staan. Oh. Kan niet dat er nemens doen is. Moeder Theresia. Zie die dan doof? Ja, hallo? Hè? Ja, wie is toch? Ik ben het. Ik. Wie is ik? Fanny. Laura Fanny. Nee, Fanny ben ik. Mam, alsjeblieft. Dat weet ik. En ik ben Laura. En dan maak de deur op alsjeblieft, ja? Knabbel, kneusje. Wie knabbelt er aan mijn huisje? Trek maar aan het touwtje, dan gaat de deur vanzelf open. Hou maar tegen de deur. Door kunt de boze heks. Pak hem vast. Wat fantastisch. Vader, Sjaak. Als één zo'n prijs verdient, dan ziet je het wel. Een beloning van God, dat moet je niet vergeten. En dan ook nog jeurig geweest. En dat zien we ook niet vergeten. Ik heb er wat meegemaakt. Kom heen en ik dik kus. Had niet geholpen. Had niet gehoord. Heeft ze nou nog geen vaas gepakt? Die bloemen kunnen niet zo lang zonder water. Pak een vaas! Als je het van de zoon van nog moet hebben. Nou, zo is het nog genoeg. Wat best ik plekkerig geworden. Is er dan niet geloof gevallen? Bart, ja? Zet die bloemen maar in de kelder. Dan blijven ze langer vers. Ach, kijk eens aan. Ome Ferdinand en tante Andrea ook heeft. Ja. Geweldig, hè? Dat pap hier zo'n grote prijs gewonnen heeft. En geef je toch een broer van Fanny, is het niet? Directe familie. Dan zal er voor ook wel wat in het vaat zitten. Maar ja, wie ziet de kinder? Wat eens door een beetje geld op slaag kan veranderen, hè? Ja, Bart is onze zoon en dikwijls komen aan mij. Ho! Ik zeg heel goed voor een zoon. En ik heb ook een kleinzoon gegeven. Ja, Daan. En daar zien we heel blij mee. En waar is er zo'n Daan eigenlijk? Die zal met dicht meekomen. Ja, de is... Ja, die is op Zolder en Janske aan het oefenen. Met David. Die kind ze net goed vinden. Ik heb dit nog zo gezegd dat die elkaar nimmer mochten zien. Die zijn anders heel gelukkig. Kijk samen, joh. Is Daan het? Is Daan er? Homo? Ja. Daan hield van mannen en David ook. Nou, en? Wij zien heel blij met u. Oh, dat heb ik ook altijd al gezegd, Ferdinand. Ja, dat zit zo. Dat is een genetische spielerij waarvan de oorzaak gezocht wordt weer in de moeder. Als de moeder tijdens de zwangerschap te veel van de stresshormoon cortisol aanmaakt, is de kans groot dat de mannelijke vrucht een afwijkende testosteronspiegel ontwikkelt, waardoor de aanleg voor homofilie ontstaat. De vader kindergenschool dan. Schei uit met die quasi-wetenschappelijke preken van nog. Wat moet je er nog van afwijten? Bart! Zeg er eens wat van. Ik heb geen verstand van de wetenschap. Maar dat is te geluk. Die van mij weet alles. Ik zal het maar goed en recht vragen dan. De prijs. Kunnen jullie ook een beetje van mij profiteren? Ik kreeg ook Del. Ja, Bart kreeg ook zijn Del. En Daan. Ik wil ook zo'n televisie. Ja, die is mooi, hè? Kost 5.000 euro. Als ik nou eens ging werken, kost het er ook eentje kopen, maar ik wil niet werken. Ik werk. Ja, als bestuurslid van RK het bedprintje. Bestuurslid van RKMD. Rooms-katholieke moeilijk donors. Bart! Laura, moet ik doen? Maar nee. Voorzitter.
van de Rooms-Katholieke moderne devoten. Moderne devoten, wat is dit in godsnaam? Dat zijn mensen die... Dat zijn mensen die zo hard geluiven dat ze de weg kwijt zien. Ja, het komt voor dat mensen zo in hun geluif opgaan dat ze vergeten dat ze in de eerste plaats mens zien en gaan een heilige. Dan wordt het godsdienstwaan genoemd. Wat ziet je toch een stelletje zielige en zundlevende fariseërs. Maar, och goddeloosheid zal weer afgestraft bij de indafrekening aan de hemelpoort. Laura, beheerst dich. Ik hoef niks. Ik hoef gaar niks van moeite. Ik hoop dat je erin verzoekt. Daar dan. Bart, kom gewoon. Hij huren we niet toes. Bart! Bart! Bart, blief! Wat moet ik nou doen? Dat ik de wil verrassen. Hallo kinders! Mam? Ja? Dat weet ik ook. Ja? Ik weet jij ook wel een nieuwe wagen. Ja, je bent al een jongen zalig geslepen oude rotveer. Nou, bel nog eens. Volgens mij hebben ze nog 9 uur. Kan niet de papa? Eerlijk hoor, als ze dan een nieuwe wagen weer gekocht, wil je toch op zijn mens zelf een kleur kiezen? Nou, kom maar binnen. Mam? Ja, ik tik de deur douwen, Ellie. Douw maar tegen de deur. Ziet ze zich nooit. Oh, maar in een leegblauwe ogen, schrikkelijk. Oh, hallo allemaal. Oh, wat is het een prachtig. Oh, mam, dit is er ook miljoenen op. Maar goed, ik was dus aan het vertellen, dat leegblauwe opertje, daar had ik een proefritje in gemaakt, hè. Het was een automaatje. Ik was gelijk verlegen. Ja, dat snap ik. En leegblauw opertje, zag ze. Dat is heel toevallig, want ik heb me een leeg groen gekocht. Nee. Maar dat ruil ik straks weer in tegen een leeggele Mercedes uit de S-klasse. Oh, maar dat liep me ook al wat zo'n Mercedes uit de S-klasse. Ik kan dat opertje nog afstegen. Handig. Nee, dat opertje schoot je nog, Ellie. Dat opent hem Als ik het voor het zeggen had, dan ging ik voor een Tesla. Een Tesla? Een elektrische auto. Ja. Loopt fantastisch op Centurion-accu's. Ja. En hebben ze die ook in het lichtblauw en het lichtgroen? Nee, dat denk ik niet. Maar ik denk, als Sjaak er wat beet uit een beetje schuurt, dat ze hem toch wel in de goede kleur willen leven. Ho, hè. Hij weer al dure Tesla's met batterieën gekocht en ander deur gereden. Ik heb nog gar niet over de verdeling nagedacht, hè. Wat heb je toch een huis? Oh, wie verderfelijk! Sjaak op een steenkrent. Nog maar net miljonair en nog op de pieken zitten. Zacchaeus ten tolle neer. Deze schonk de helft van zijn rijkdom aan de armen. Zo met de kloot. Deze armen liegen alleen maar grutter. Geld is als het sliek ter eert. Dat moet over de mensen rondgestruist worden. Zodat we alle mol onder het sliek komen te zitten. Die filosofie ken ik wel aan. Zojuist was ze nog gar niks van mijn geld hebben. Ja, daarom kom ik aan huis. Wat is dat? Ik ga naar huis en dichtheid mee. Daar blieft hij. Wat is dat, oma? Niks, jong. Ga zich maar lekker door met oefenen. Oké. Tegen ondermijns mijn elderlijk gezag. Ik voorkom dat de zoon van Dick bedorven wordt door een verdwaalde apostel. Stelletje, mesbaksels. Bah! Dick ook, en Dick. Wat een stelletje. Verschrikkelijke familie. Goddeloze barbaren, fariseërs, alle ongeluiden van Wat een goeie, ik ga de buren wel niet tegen de zaal. Ik huur het boete nog spektakel. Ja. Laura! Nee, wat is er met die aan de hand? Ja. Ik denk dat Laura te veel wijwater gedronken heeft. Dat geeft wel weer over. Nou, Die zit zo vast in hun geluif
Ik denk dat er een psychiater aan te pas moet komen om die los te wijten. Ja, of een duivelhoedrie, Ja. Ferdinand. Zo'n exorcist. Dit Ermenbart. Nou, dat doet anders aardig met zichzelf. Ja. Tijken, die een telefoon. Maar natuurlijk besticht het. Sorry even. Met Tijkens Webshop accessoires tot Weterman. Yes, it's a load of Jack Daniels from Connecticut. Oh, van Connecticut. Yes? How can I take help, hè? I beg your pardon? How can I take help, hè? Do you have braces? Braces, yes. Yes? Ik heb heel veel braces. Welke size? Big size. Big size, yes. You have fat man genoeg tegen I me beg zeggen, your hè? pardon, you fucking bust. No, that's not what ik bedoel. We only have strong men in America, Yeah, okay, very big, Yes, yes. strong men. But, how much wil ze er hebben? I want 300. I need it very fast. 300 fast? 300 very fast. Can you send it tomorrow? Get tomorrow. Morgen nog, ik zou niet best 300 proberen. Yes, doen. okay? Oh, I try to do my best, joh. Yeah, okay, bye. Yeah, bye-bye. Yo, thank you. Hi. Wat hij goed Engels spreekt, hè? De klinkt gaan niet liedteken. Daar is net 300 sliepsen verkocht. Bretels. Ja, Bretels dan. Dat zaakje van Dick begint te lopen. Ja, Ferdinand, inderdaad, daar liegen het bal op, maar ik moet eigenlijk even iets vertellen. En, dit Ja, is de dat tijd- zaakje dat begint te lopen nu het eigenlijk niet meer nodig is, hè, Tijken? Wat niet meer nodig? Met dat beetje geld was ik met 10 zeekske verdienst. Niksje? Met 10 zeekske. Oh, zeekske. Dan kunnen we straks het water van de zwembad mee betalen. Wat leuk! Wie kon ons een villa kopen? Een grote hoes. Een villa op die Stalberg. Ja. En een zwembad in de kelder. Oh, kunnen ze altijd komen zwemmen? Ellie Muggen kan ook komen zwemmen. Ja, natuurlijk. Ik weet niet of ze voor dicht wel een badpak hebben. Die Goma is een zekere mond. Anders maakt zich er toch zelf heen? Op die prachtige naaimachine. Ja, op die prachtige nieuwe naaimachine. Ja, maar Ellie, voor hoe zit het? Ik ben echt een goed idee, want wat ik eigenlijk moet zeggen is... Tijken, wat is er toch in de gevaren? Ik zei zelf al jaren dat we te klein worden. Ja, ik zei zelf al jaren dat we ons een grote hoes zullen moeten kunnen kopen. Voor mij... En als Sophie dan. Ja, wat is er met de Sophie? Als Sophie dan. Dat kind dat verdient ook een groter kamertje dan wat het nu heet. Dat kind zich het kuntje nog niet rijden op dat kleine slopkamertje van hem. Dat vind ik even leuk, Ja. kind, dat vind ik even leuk. Nou wij genoeg speun hebben, hoef geen nee te kijken op een kamertje meer of minder. Wat ga je ook vroezen, Fanny? Nou, daar heb ik nog niet zo over nagedacht. Maar nou we het er zo over hebben, ik wil ook wel een grotere kamer. Voor hoezen? Ja, daar heb ik geen zin in. Nee. Dat geshow met die meubels en dat inpakken, daar ben ik toch veel te oud voor. Veel te ouderwets, dat hoeft toch gar niet? Dat ga je toch niet zelf doen? Laat ze die van de kiwi lekker komen. Van de kiwi! Nee, vader, hoe ze... Nee, blijf maar fijn in je woorden. Want wat ik eigenlijk moet vertellen is het Als feit... ik het geld had, dan wist ik het wel. Dan kocht ik me een appartement op de Romertoren. De Woensel op stal. De gebakjes, meisjes, we vergeten de gebakjes. Dadelijk zien die niet meer goed, hè, dat is zo jongens. Ik zet koffie. Ho. Er werden ook al huizen gekocht. Ook zeker op de poef, zeker wat mijn geld, hè. Zometeen ligt er nog gar niks meer over voor Fanny en voor mij. Fanny, dat kan toch echt niet de bedoeling zien? Nee, het duurt nog veel erger, want wat ik eigenlijk de gasten hier moet vertellen is... Zaken! Ja. 10 miljoen. Dat ze wie vulden. Dat is heel veel. Voor 2 miljoen. Kan ze voor ons allemaal in die hoes. En dan hebben ze er nog 8 euro. Als het loopt die huizen bleef. Maar dan weer ook van die deuren, auto's gekocht hebben. Dat doen we allemaal, hè? Ja, geld verkeerd het gesmeerd met het geld. Geld verkeerd, maar wat ik al het geld niet moet vertellen. Is het feit. Zaak! Dat is een krent. Een dikke schater in allebei die melk. Allemaal. Yo, what? Yeah, Sophie is in the house. Come on. Yeah, let's go. Yeah, yo.
de scherm van Jetje. En ook de mondjas, de steekt me stoer. Het ganse huis vol gordijnen, op iedere deur een golden klink. Dat smerig bankstel mocht verdwijnen, en dat het mich de stad doet heen. Wat ik zin wil ik hebben, hebben, wat ik zin. Wat ik zin wil ik hebben, wat ik zin. Ik kan hier deuren sneakers en zo'n chic bradertassen van extra lange licht. Op één, trigonnen, wifi speakers van de dancemuziek, dat huur ik. In de kelder een grote sauna. En op de zolder dan een bubbelbad. En ik wil caviar op mijn telder. En ik wil lekker shoppen in de stad. Als ik veel beter rieken huren, met veel meer geld en mobiele. Ik loop die buren lekker gluren, zodat ik die een lesje leer. Wat ik zin wil ik hebben, wat ik zin. Wat ik zin wil ik hebben, wat ik zin. Go party, go party, go party, go party. Poffertjes en krekkertjes, poffertjes en krekkertjes, poffertjes en krekkertjes, boeken de krekkertjes, poffertjes en krekkertjes, poffertjes en krekkertjes, poffertjes en krekkertjes. Oeh, krekkertjes. Say yo, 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 yo. Stop, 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 stop. Ik doe het nog een keer. Ik zeg, say yo, say yo. Ja, en als we zo doen, dan dat gij de boven ook, hè? Ja, goed zo. En dat kan ook een keer proberen. 1, 2, 3, 4, say yo, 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 yo. yo, yo, yo. Digga, digga, dagga, dagga, digga, digga, da. Digga, digga, dagga, dagga, digga, digga, da. Digga, digga, da, digga, digga, da. Digga, da, digga, da. Digga, da, digga, da, digga, da, digga, da. Poffertjes en krekkertjes, poffertjes en krekkertjes. Ja, poffertjes en krekkertjes, poffertjes en krekkertjes. Oeh. Waar is dat? Ik zit liggen. Daar is ze gevallen. Money, money, money. Oh, Sophie. Must be funny. Fanny. In Fanny. a rich man's world. Oh. Money, money, money. Always sunny. In a rich man's world. Dames en heren. Ja, ja. Jongens en meisjes. Making a first. Stellen aan. Ja. Wie eet er mee, jongens? Wie eet mee? De Wat zegt ik? Ik heb het briefje niet ingeleverd. Dick, meid. Dat ik dus het briefje niet heb gebracht. In Koudenkerken? Dick Wils. Toch niet zeggen. Het is tegen het briefje niet is ingeleverd. Waar wij 6 goeie op hebben. En het
mensen dat teken? Ja, Ellie. Wie kent ze dat? Beter gezegd, wie kent ze dat nou niet doen teken? En dat betekent? Dat ze nou niks gewonnen heeft. Ja, dus dat betekent... Dat sticht nou 200.000 euro schuld hebben. Ik had de lotto gewonnen. Dich heeft de lotto gewonnen. Ja, en die heeft de meisjes geld gemaakt. Dich heeft gezegd dat we allemaal mochten doen. Dan moet je nou ook allemaal meedelen in de schuld. Het spijt me heel erg verschrikkelijk. Het spijt me heel erg. Ja, daar hebben we wat aan, joh. Het spijt me echt verschrikkelijk. Ga dicht toch op het dak zitten met die het spietig. Wat kopen we nog weer? Wat kopen we nog weer? Ja, wat kopen we nog weer? Ho, zo heeft hij gaat niks meer gekocht. Wie hebben nog... Ja, bij meisjes geld gemaakt, joh. Betekent dit dat ik mijn telefoonnummer moet inleveren? Dat moet zijn van die man brogen, want die heeft ook gekocht. Mam? Ja. Verschrikkelijk. Ik moest betalen met 50 euro en dan was het vals. 50 euro. Begreep je wat 50? Waar is kapitaal? Die hebben ons van 10 miljoen euro door de neus geboren. Ja, dat is ook zo. Stel je voor, Fanny. Een nieuw huis. Een nieuwe auto. 2, ook één voor dich. En samen op vakantie naar Mallorca. Meent ze dat nou, Sjaak? Ik heb al geboekt. Kijk, hier is het precies toch niks staan. Wat vond je ervan? Ja. Het dansje. Dames en heren, het is pauze. In de Boermansfoyer staat een drankje voor klaar. Na afloop van de voorstelling ziet gij ook van harte welkom in deze foyer een noodbroden en voor een ontmoeting met mensen van het Volkstheater. Let wel, je kunt niet met vreemd geld betalen.